Goedemorgen allemaal, we zijn weer aangekomen bij de kathedraal van Gunpowder. Vandaag is Pyrotechnia Touris aan de beurt. Die gaan voor vandaag de show organiseren. We komen hier al wat dichterbij. Kunnen jullie het een beetje beter zien hoe het er allemaal bij hangt. Buizen. Benvinguts amics de la Pyrotechnia Touris. Vale, va, 1, 2 y 3. Caguen totes. Senyor Pellegrini! Pot començar la mascleta! Hoy se va para allá, hoy se va para allá. Mejor, mejor.
verschillende plekken hier in Valencia druk aan het bouwen. Oh, meen je niet? Zit je nou vast? Ach, het is toch ook wat. Steek je random dingen in één keer uit de muur. Kijk eens wat een grote toko hier, oh. We zijn in de buurt van Ninot Exhibitie. Dat is daar verderop achterin ergens. Het water. Nou, het lijkt bijna een zwembad. Zo doorzichtig en blauw is het. Een paar mooie boompjes ertussen. Jullie kunnen mij ook zien. Hallo. En als je dit mega monster voorbij bent gelopen, dan staat daar het volgende mega monster alweer. En ik bedoel niet dit mega monster, maar dat mega monster. Daar dat gebouw verderop. Nou, hier een plattegrond van de Les Arts. Hier in Valencia. Dit gebouw hoort erbij. Het gebouwtje daar hoort erbij. En verderop hoort er allemaal bij. Het is een heel gebied hier ook. Jemig, wat een ding. Nou, hier gaan we naar binnen, want hier is de Ninot Exhibition. Nou, aangekomen bij de Ninot Exhibition. Ja, hou je even stil, joh. Nou, het museum van... exhibitie, sorry. Nou, de Ninot Exhibitie, dat was wel echt mooi om even te zien. Als je hier in Valencia bent en ja, je hebt even een rustdag, zou ik zeker aanraden om daar even naartoe te gaan. Moet wel sowieso voor de 15e, want de 15e dan gaat de expedition sluiten. En worden dus de Ninots worden verder verdeeld over de hele stad bij alle Falla-beelden. En natuurlijk 2 worden gespaard en die gaan dan naar het museum toe van waar elk jaar dus zo'n beeldje van komt te staan. Waar we dus gisteren waren. Maar verder, ik vond het best interessant om daar even te kijken en er zaten hele mooie beelden tussen. En nu lopen wij door een enorm gebouw heen. En dit is een apparaat gewoon, want deze hele zijwand die je ziet, met al het glas erin, dat kan omhoog. Dan kun je ze openzetten en dat kan net zo goed aan de andere kant ook. Ja, echt niet normaal hoe groot dit hier is. Hebben we hier een kleine Valencia Nettes.
Zo, weer terug in het huisje. Vandaag een leuke dag gehad. We zijn bij die Ninot-exhibitie geweest en dat was wel erg leuk om dat even te bekijken. Nog even mooi door de stad heen gelopen. Dat was ook super gezellig. Vanavond hebben we niet heel veel op de planning. We gaan gewoon lekker chillen. Morgen hebben we namelijk in ieder geval 2 shows. Dat is de Mascleta op het plein. En natuurlijk hebben we nog een siershow in Paiporta om rond 9 uur of zo. Daar gaan we ook heen. Lekker makkelijk met de metro te redden. Omdat er heel wat shows aan staan te komen, gaan we nu gewoon deze avond lekker in een relax stand. En ik zie jullie dus ook gewoon lekker bij de volgende vlog weer. Gaan we het dan weer gezellig maken. Ik hoop dat jullie erbij zijn. Tot de volgende. Later.